Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. By the time I get to Phoenix, she'll be rising. She'll find the note I left upon her door, and she'll laugh at the part that says I'm leaving. Oh, I've left that girl. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hebt weer één gast onder de tafel. En ik heb het mijn knip eigenlijk wel eens een muzikale vluchteling. Uit Meppel komt hij namelijk, van origine. Hij had zich al een tijdje verlien in Ljouwertvesten. Hij had een prachtige stem, schreeuwt fantastische versjes. En het is een beetje een kroner, maar dan in Americana-stijl. Ik had door Timo de Jong. Welkom. Dankjewel. Kijk dit horen intussen in het Fries doen, of moet ik toch een beetje in het Nederlands? Nee, we gaan kijken hoe ver we komen. Kom maar op. Als jij moeilijk gaat kijken, Ja. dan ga ik in het Nederlands. Nee, maar jij ziet mij soms over straat lopen en dan weet jij al dat ik dan ook al moeilijk kijk. Dus dat is voor de rest geen indicatie van of ik het versta of niet. Ik kijk gewoon moeilijk. Mooi is de beste, want er is nice. Er komt een album worden. We zijn een actie bezig om daar een zitten van te krijgen. Dat snap ik helemaal, want grote budgetten en muzikanten gaan meestal net samen. Grote budgetten en gastmuzikanten gaan wel goed samen. Dat is een beetje het onfortuinlijke. Ja, nou, daar ben je voor de kunst bezig. Daar komen we straks wijdwijdig over te praten. Ja, eerst maar even naar de eerste plaat die zelf uitzocht, hartstikke. Wat ze ja, volledig mismakelijk, heerlijk. De strikkers, de wat kronende Glen Campbell-achtige sfeer die te deel zetten we terug. Marty Robbins. Is dit een favoriet dus? Marty Robbins is zeker een favoriet. Hij is denk ik mijn favoriete countryzanger. En hij heeft gewoon een paar ontzettende mooie liedjes. Ik ben alleen wel... misschien ken je El Paso wel of Big Iron. Dat zijn die Gunfighter Ballads. Dat is een heel bekend album van hem. Ik val alleen zelf meer op toen hij wat later, wat ouder werd. Toen is hij allemaal een beetje... Ja, sorry, maar het is toch echt gewoon oude vrouwenmuziek gaan maken. Een beetje die Jim Reeves, weet je wel? Voor mensen die Jim Reeves ook leuk vinden. De glad? Ja, maar ik hou van glad. Ja. Dus mij kwam het goed uit. Gradatie in dus? Ja. Nee, maar hij zingt gewoon heel mooi. En het is lekker... ik weet niet of het woord gedweept, iets daarmee. Ja, Google maar. Mij het verhaal. Ja, gewoon lekker mellow. Het hoeft niet altijd zo rock and roll te zijn, zeg maar. Ik zei op de plaat uit de gek even, de tweet dat het weer juist wordt. Nou, zitten we dan ook met niet. Is dit seizoenenmuziek ik verdij in die beleving? Of draait dit, is dit het hele jaar mooi? Ik luister het hele jaar door. Ja, nee, ik ben niet seizoensgebonden wat mijn muzieksmaak betreft. Verdiepen die nog in Saman of net? Een biografie lezen, een documentaire, live concerten zien? Live concerten gaan moeilijk. Want hij is al flink overleden. Ja, maar ik bedoel op YouTube of zo. Oh, zo. Ja, nee, dat wel. Dat vind ik wel heel leuk van hem. Biografie is soms, heel soms, maar ik merk dat ik dat toch niet de meest interessante boeken vind over het algemeen. Of tenminste, ja, het begint leuk, maar na een tijdje dan denk je van, nu ken ik het wel. Een beetje. Ik weet wat van hem, maar niet heel veel. Ik weet dat hij een NASCAR-coureur is geweest ook nog. Of zijn eigen NASCAR-team had, geloof ik zelfs. En daar reed hij dan zelf in. Ja, gek genoeg is hij daar volgens mij niet aan overleden. Wanneer de country in die Libben kwam? Ik heb daar langer over nagedacht laatst. En toen vroeger had je Encarta. Encarta weet ik niet. En dat was een
een CD-ROM, meerdere CD-ROMs met een soort van digitale encyclopedie. En daar ging ik dan wel eens muziek van opzoeken. En dan zocht ik rock and roll op. En dan kreeg je een kort stukje van de Everly Brothers en Little Richard te horen. Ik denk dat dat het allereerste contact was met country. Dus welk liedje kreeg je dan te horen? Wat is nou het hitje van de Everly Brothers? Ja, is meerdere, hè? Maar goed. Ja, misschien Wake Up Little Susie of zo. Ja. Weet ik niet meer. Ik denk dat dat echt de allereerste... Nou goed. Laat maar. Ik ga hier een jongen rond tafel. Ik hou me stil. 2 zangers, blijkbaar. Ik kan heel goed kronen, maar dan... Kreunen kun jij. Ja, dat is meer... Ja, dat is zoiets. Maar via een Ja, dat was echt... Maar goed, toen ben ik natuurlijk gewoon... Toen kwam, weet je wel, in de jaren 90 heb ik ook gewoon naar Gabber en Captain Jack geluisterd. Dus dat telt niet helemaal. Toen heb ik heel veel... Zeg maar, de eerste muziek die ik zelf veel begon te luisteren was metal. Wat wel echt, zeg maar, een muziekpassie was. Metal en grindcore en zo. Motorhead, Slayer wel veel. Ook nog wel, ja, echt heel, heel hard spul. Dat is toen later... Het zijn heel veel mensen die volgens mij van de extreme muziek naar de country gaan. Ik weet niet precies wat die twee met elkaar overeen hebben, maar dat gebeurt best wel veel. Ja, ik denk dat destijds de vriend van mijn zus, die heeft mij geïntroduceerd aan 16 Horsepower. En dat is natuurlijk heel donker, maar wel een soort van country te noemen. Nou, een soort van country, ontzettend Amerikanen natuurlijk. Maar fantastische band trouwens. ja, heel cool. En daardoor was ik wel een beetje... Dat was een van de eerste dingen. En toen was ook Hurt van Johnny Cash was natuurlijk wel heel indrukwekkend toen. En ja, maar het is niet alleen country geweest. Het is ook heel veel folkmuziek. Je had toen natuurlijk die enorme golf van Mumford & Sons en alles met dat ze een dierennaam met een voorwerp gingen combineren. En dan had je je bandnaam. Dat was echt ontzettend veel. Dat was heel hip. Ja, let er maar eens op. Als je nu gaat opzoeken naar bandjes van die tijd... het is altijd een dier en een gebruiksvoorwerp. Een schaar of een... weet ik veel. Ik echt... Ja, nou, dat is grappig. Ja. Dat is, kijk, dus als dan autocapes van dat stinkt net in je had hem, toen als hem zelf hard, dan is Jos Oerl Rieden. Dat is met dit soort dingen, hè? Het valt hier net op. Ja, precies. Ja, nou, het viel mij wel op. Op Wiest en dan denk ik, hey, verrek. Ja. Wat staat er thuis op? Wat is die soundtrack van die jeugd eigenlijk? Waren er de radio omzetten of waren er platen draaien? Huizen de Jong? Mijn moeders kant zijn allemaal muzikanten. Dus daar werd wel altijd veel gezongen en... ik weet nog dat wij vroeger dan tijdens het afwassen, zeg maar, altijd wel aan het zingen waren. En dat was dan, van die... How much is that doggy in the window? Dat soort dingetjes. Mijn moeder is ook een zangeres. Mijn tante is een zangeres. Mijn oom zat destijds, hij zit nog steeds geloof ik, in een vette bluesband. Mijn opa is een liedjesschrijver geweest ook en zanger. Mijn zus zingt. Dus dat is wel... Maar het is niet alsof we met z'n allen om een kampvuur met een gitaar ik moet kijk, het werd gezellig pakken, maar... Nee, het was helemaal niet gezellig. Nee, het was wel heel gezellig, maar niet heel muzikaal gezellig. Nee, ik zei gewoon zo'n happy family on the prairie om het kampvuur heen. Nee, zo ging het niet. Het was wel zo dat dan mijn moeder, tante en opa zaten ook met elkaar in een band. En dan werd er soms wel gerepeteerd bij ons thuis en zo. Weet je wel. Dat is dan altijd wel heel mooi. Dus ik denk, muziek in dat opzicht. Ja. Maar ik heb niet... Nederland hebben we het eigenlijk, hoor. Nog een keer, sorry? Welke kant van Nederland hebben we het hier? Dit is Meppel. Dit is allemaal Meppel. Mijn vaders familie komt een beetje uit Havelte. En mijn moeders familie komt uit Numansdorp, Rotterdam. Die contraien. Ja. En muziekliefhebbers in ieder geval al. Ja, zeker. Ja, mijn vaders kant ook wel hoor. Maar daar zit wat minder uitgesproken muzikanten in, zeg maar. Maar genieters. Ja, zeker. Dat wel. Ja, er stond wel veel muziek aan. Ik weet nog dat mijn vader altijd heel erg fan was van Aisha. Van Galet heet die, geloof ik. Dat vind ik nog steeds een heel mooi liedje. Prachtig. Wat hadden we nog meer in de auto? Als we dan op vakantie gingen. Youssou N'Dour hadden we een cd van. Maar ook Ilse de Lange.
Ja, het was leuk, want mijn vader die moest dan... die was een van de eerste die kon branden. Voor de mensen onder de 20 onder ons. Dat is dat je een cd kopieert thuis. Maar hij heeft ook een stuk of 18 zussen. Dus dan moest hij altijd, vooral die zussen, moest die cd's branden. Dus daardoor denk ik dat er ook wel veel muziek bij ons bij langskwam. Ja. Hartstikke illegaal natuurlijk. Nou ja, maar goed, een wereld vol Ja. noten. Ja, maar zonder dat ik zelf per se muziek ging maken. Mijn eigen eerste muzikale stappen waren echt duidelijk in de grindcore met die Harry-band. Zelf, wie is het? Gitarist? Zanger, Zanger? soort van. Ja. Nou, die stemmen er aardig terug in te komen. Ja, zeker. Nou ja, het is allemaal techniek natuurlijk. Maar ja, dat was wel... Ja, je bent jong en ik was met een goede vriend van mij, Marcel Havenman. Shout-out. Zit in Meppel. Heeft hij nog Clouseau nu. We luisterden allebei metal. En hij kon niet drummen en ik kon geen gitaar spelen. Dus hij ging drummen en ik ging zingen. En toen zijn we waren natuurlijk heel slecht, want we konden helemaal niks. Maar dat maakt gelukkig in de grindcore niet zo heel veel uit. Dus dan zijn we gewoon... Je moet het wel strak spelen. Ja, dat is waar. Maar dat maakte ons ook niet zoveel uit. Dus wij waren heel slecht, maar wel heel grappig. Nou. En we traden op in kippenpakken en jurken en allemaal rare outfits. Hoe heette de band? Scheldgeweld. Ja, dat zal een beetje een aanduiding moeten geven over de kwaliteit van de muziek. Ja, maar het begint ergens. Ja, dat is waar. En nou maak je het weer prachtige versjes. Daar geef ik hier van draaien. Een van mijn favoriete nummers in ieder geval vind ik deze. Dat is Lifeboat, bij als subtitel Save Yourself from Falling Session. Timo de Jong. So here we are at what seems to be the end. And although I see a line, I'm not sure of what it says. We've been here before. Our roots are wasting. Ja, lekker voortdremen. Op dit prachtige nummer Lifeboat. Timo de Jong, ik zit erbij, het is een live nummer, live opname. Maar dit benadert toch wel behoorlijk de studio-kwaliteit, wat dat onbelangrijk. Dus, even dit nummer, what's the story? Ja, goeie. Ik kwam die akkoorden tegen. Toen dacht ik, ik vind dit super mooi. Over het algemeen gebruik ik gewoon G, C, D dingetjes, zeg maar. Maar dit is net wat sfeervoller. En toen kwam het liedje eigenlijk al best wel snel. Ik vond het beeld mooi van dat je met z'n tweeën in een soort van reddingsbootje ergens midden op zee dobbert. En de tekst staat ook vol met een soort van verwijzingen naar op dat water zijn, zeg maar. Dus er staat dan treading water, but nobody's bailing out. Dus bailing out is dat je, host? Waterhozen en zo. Dus het is vol met... En het is wel leuk, want ik heb het een beetje zo geschreven dat het zou over een relatie kunnen gaan. Dat je met z'n tweeën in het bootje zit. Of zeg maar wij als mensheid in het bootje zitten en dat het water steeds hoger staat. Op verschillende manieren te interpreteren. Precies. In welke klasse zit je? Je hebt songscrews, het is gewoon keihard werken. Het is... en de andere zijde van ik rent in een vest gewoon. Het moet alleen nog even ontdekt worden. Ik zit er een beetje tussenin, denk ik. Van beide wat? Ja, ik schrijf het beste als ik een haakje heb. Dus als ik werk graag in een soort van vorm die ik de rest van het liedje terug laat komen. Dus dat ik een soort van, nou ja, wat is dat bijvoorbeeld? Ik heb een liedje dat heet... weet ik even niet meer. Maar daar is het... well, I can tell that my messages are unread. I can see your meaning is move... En dan... Or your meaning to move on. En dus dan was het... Oh, dat is leuk. Dan ga ik de eerste twee woorden... Of de eerste twee klanken, zeg maar, van de zin op elkaar laten rijmen. En dan schrijf ik zo'n heel liedje af. En soms als ik ervoor ga zitten, dan komt het niet. En dat is heel irritant. Dus toen heb ik mini-liedjes in het leven geroepen.
En mini-liedjes is eigenlijk gewoon als ik dan ergens voor ga zitten... en ik kom maar tot 2 coupletten en een refrein. Prima, is dat het liedje. Ja. En toen heb ik... Is dat dan ook vast? Schroeft akkoorden op en tekstjes of dit? Of met de oorlel post-it briefjes bij die of niet? Nee, ik schrijf het gewoon. Gitaar speel ik, tekst schrijf ik op mijn laptop. Vaak neem ik het dan gewoon even op mijn telefoon, zodat ik het niet vergeet. En als ik het dan de dag daarna nog een beetje weet, dan weet ik vaak wel van, oh ja, dit is wel het bewaren waard. Maar met die mini-liedjes ben ik er ook gelijk gewoon, zodra ik het geschreven had, filmen, online zetten, mini-liedje, hier, veel plezier ermee. Dat was wel heel leuk, want er zijn wel een paar hele mooie liedjes uitgekomen. Dus When You Go, dat was ooit een mini-liedje. Dat is nu gewoon een professioneel, helemaal alles. Helemaal met alle talenten. Ja, er staan wel meer liedjes. Maar het is een hele fijne geweest, omdat ik dan die frustratie die ik zou kunnen hebben van het spelen van... of dat het niet lukt, die zet je een beetje om naar toch nog een beetje een product. En heel vaak zijn het toch best wel liedjes. Ik speel ze ook live en dan dikwijls zegt het publiek dan van... nou, prima, niet zoveel meer aan doen. Dus. Leefst door die muziek? Ben je het zelf? Als toen een vestje zit, hij was de trainer in 9, omdat hij zelf helemaal weemoedig speelt. Soms. Ik schrijf zowel observerend, zeg maar, naar buiten als naar binnen. Dus er zijn een paar liedjes waarvan ik... ik heb bijvoorbeeld Light at the End. Dat is een liedje van mij. Oké, we gaan droevig. Oké. Ik heb niet zo heel veel vertrouwen in dat het nog goed komt met z'n allen, zeg maar. Ja, dus daar... Donker... Ja, dat zit mij wel dwars. Daar gaan wel veel liedjes over. Dus Light at the End is er daar eentje van. We're All Gonna Die is er daar eentje van. Lifeboat is er daar eentje van. Maar anderzijds ben ik wel heel gelukkig voor de rest. Ja, we doen trouwens net de klassieke depressieve zanger uit. Nee, ik ben ook niet... Die meer met een soort galgenhumor of zo. Ja, dat is het wel. Bij een fatalistisch onderzoek. Ja. Die is heel vrolijk en prettig presenteert. Ja. Nee, dat klopt. Nee, ik ben niet... Best wel van de mood swings of is het gewoon een soort... Nou ja, ik heb wel donkere momenten, zeg maar ik ben niet... al die Wollers. Ja, precies. Jassers en door de radio en tekst, nou, doe maar weer uit. Nee, maar over het algemeen, ik heb gewoon best wel een leuk leven. Dus ik heb niet zoveel te klagen wat dat betreft. Maar is wel een trieste onderkant ergens dus? Jawel, zeker wel. Maar dan... Ja, maar als ik zeg maar speel, dan vind ik het leuk om... Dan gebeurt het gewoon, want ik ben gewoon ook niet een hele depressieve, neerslachtig persoon. Ik vind het niet leuk om naar een optreden te gaan waar ik me slechter voel, zeg maar, dan dat ik erheen ging. Dus ja, en galgenhumor is wel mijn ding dan. Dat vind ik dan wel weer. Maar dat ik net zei, je hebt dus haast therapie nodig gehad. Nee, helemaal niet. Schroest het wel van jou? Is in dat opzicht muziek wel belangrijk voor die? Ja, het is wel fijn om dingen op papier te zetten, zeg maar. Dat het gewoon inderdaad even en dat ik het ook kan delen met mensen. Van nou, dit is een beetje wat mij bezighoudt. En nou ja, vaak gebeurt er dan dus dat het andere mensen ook wel bezighoudt. Soms zijn er bij liedjes niet zoveel aan de hand. Soms wel. We're All Gonna Die is bijvoorbeeld echt zo'n galgenhumorliedje. Daar schrijf ik eigenlijk dus dat alles kapot gaat en alles nooit leuk is geweest. Maar één lichtpuntje is dat we uiteindelijk allemaal doodgaan. Ja, dat is ja, wat een hoop. Ja. Maar wel met een glimlach en een jodelrefrein. Ja. Ja, daar kom je een heel eind. Oh, heerlijk. Ja, ja. Goed, ik ga straks hoe het erop praten. En het album wat er oorkomt. En we hadden produceren solo nummers vaak. Met deze Timo de Jong, Joert, de gast dus in deze alleen van Noorderwien. Maar hij is met de band op een paard. En daar kom ik nog hele leuke dingen van. We beginnen eerst even naar een van de platen die hij in ieder geval onjong had. Dat we die wel even draaien moeten. En dat doen we dan ook mijn productie. Logan Ledger, Someday.
Logan Ledger. I'm gonna get over this someday. Favoriet dus? Artiest of dit nummer? Nou, hij heeft 1 plaat uitgebracht tot dusver. Ik vind de vibe die hij doet wel heel cool. Het is een beetje... Het is wel, zeg maar, met de wortels in oudere muziek, maar geen verheerlijking of geen nostalgische muziek. Ik hoop dat ik dat zelf ook een beetje doe. Dat is tenminste wel waar ik voor ga. Ik weet niet of het lukt. Maar dat je kunt horen dat hij oude muziek leuk vindt, maar dat het niet... Je hebt bijvoorbeeld rockabilly, vind ik vaak een beetje te veel retro, zeg maar. Dat ze net iets te veel willen doen wat vroeger was. En dat hoop ik wat minder te doen. En dat doet hij dus ook. Ja, maar het maakt wel van no wijze in het Ja, zeg maar. precies. Ja. Dus dat je gewoon bepaalde elementen pakt, maar ja, tijdloos, denk ik. In plaats van vintage. Hoe komt een grindcore jongen uit Meppel in Ljouwen verloren? Denk je? Ik heb hier sound design gestudeerd aan D-Drive. En toen ik... Lees even van de leek uit wat dat is. Sound design, ik ging daarheen omdat ik vind muziek opnemen en produceren van muziek vind ik heel leuk. Dus dat je bepaalt hoe een album klinkt, wat voor instrumenten erbij kunnen en een beetje meedenkt over het schrijfproces en dat soort dingen. Dat is een deel van sound design. Sound design is ook filmmuziek en filmgeluid bijvoorbeeld maken. Dus dat je audio bij beeld maakt. Er zaten heel veel producers, gewoon mensen die elektronische muziek maakten, zaten erop. En nou ja, als ik nog iets mis, dan mogen ze me in elkaar slaan. Kom maar op, kan ze wel aan. Trauma, ouwe lui. Als toen mijn producer werkt, dan een soort pain in the ass, omdat het beter wist of niet? Weet ik niet. Dat zouden we Thomas Olivier moeten vragen. Ik kan me voorstellen van wel. Ja, maar dat best op dit tijd mij dwaande. Hoe werkt het met hem? Ja, nou, het is voor nu klaar dan, zeg maar. Want alles wat we gedaan hebben, dat is nu afgerond. Maar digitaal of tref je hem elkaar in? We hebben elkaar gewoon wel... ik ken hem via Ton. Ton van der Werf, die heeft mij aan hem gekoppeld. En we hebben eerst gewoon eens even gebeld. En toen was het gelijk al een leuk gesprek. Niet alleen over muziek, maar ook gewoon qua humor en zo zaten we heel erg op één lijn. Toen heb ik wat demo's naar hem opgestuurd. Daar had hij wel wat ideeën bij. Toen zijn we je hebt net Liveboat gedraaid. Dat is van een live sessie. Die hebben we opgenomen. En toen zijn we bezig gegaan voor de EP. En toen ben ik best wel veel door gaan schrijven. Toen hebben we ook een album volgeschreven. Of ik eigenlijk. En ik schrijf mijn liedjes. Die neem ik op als een soort van demo-versie. En dan... ik denk dat het ook wel fijn is dat ik gewoon al best wel veel dingen zelf een beetje vorm kan geven. Dus ik weet wel wat ik wil. Ik weet ook wat ik niet wil. Dat is het irritante gedeelte misschien. Maar er zitten best wel veel dingetjes in die hij heeft aangedragen. Dus dat we bijvoorbeeld dingen weglaten of bepaalde liedjes die ik geschreven heb. Daarvan zei hij van, nou, ik vind deze niet in de rest van in de stijl van het rest van de muziek liggen. Wie is in het begin ik te lang al eer of net? Want dat is een typische muzikant. Nee, ik schrijf veel te korte liedjes. Ja. Ja, het is altijd 2,5 minuut. Meestal mijn versies beginnen best vaak way too long. Ja, nee, ik niet. Als het sneller voorbij is, des te beter. Dan hoef ik minder te schrijven. Nee, ik schrijf korte liedjes. Ik denk dat dat gewoon mijn spanningsboog is qua liedjes. Dat ik gewoon denk van, nou, 3 keer een refrein, prima, door. Ja. Maar met het opnameproces is dat we hebben toen demo's gemaakt. Ik heb mijn gitaar en al mijn zang gewoon bij hem thuis opgenomen. Hij heeft hele mooie, prachtige microfoons. Dat is echt dat is zo'n RCA lintmicrofoon uit de jaren, ik denk op zijn minst 50. Waar zeg maar ook Sinatra en Presley en weet ik veel, dat soort gasten over zongen. Dus dan zit je al gelijk, dat heeft mojo, weet je wel. Dat zit je al gelijk een beetje... In het zwerken. Ja, dus dat was heel fijn, want dan krijg je ook een beetje de zelfvertrouwen als je goed klinkt. Dat je denkt van, oh ja, lekker, gaan we doen. En toen hebben we in een studio, eilandstudio, hebben we de drums en de bas opgenomen. En de rest van de instrumenten is eigenlijk allemaal ook bij hem thuis geweest. Lekker pielen. Ja, dat is wel chill hoor. Dan kun je gewoon
is heel fijn dat het niet... ik moest dan wel naar Amsterdam, want met de trein 6 uur duurt zo'n beetje zo langzamerhand. Maar het is wel heel fijn dat je gewoon in een huiselijke setting... en hij zit gewoon achter de knoppen, daar hoef ik me niet meer mee bezig te houden. Want het is eigenlijk de eerste keer dat ik een album maak met een producer... maar het is wel mijn tiende album of zo, denk ik. Nou, het bestaat aardig productief. Ja, maar de rest heb ik dus allemaal zelf gedaan. En dat was dus irritant, want dan moest ik dus, zeg maar... zat ik met mijn gitaar op schoot en met mijn hand op de spatiebalk. En dan 1, 2, 3, 4 en dan moest ik ook gelijk gitaar gaan En spelen. ook eens je lekker concentreren. Nu, ja, precies. En dat was heel fijn. En gewoon het meedenken en de gezelligheid. Dat was gewoon een hele fijne toevoeging aan het proces. Is dit een gedroomde leven? Muzikantenleven? Ja. Ja, toen zei ze al, ik ga D-Drive kiezen voor de sounddesign. Ja, dat was allemaal veel te duur. Ik al dat zeg, nou, niet sounddesign niet, maar dat producer worden, dat gaandeweg dan al die apparatuur, dat kost zoveel geld. En ik was toen al muzikant, dus ik had geen geld. Ik was student en muzikant, dus dan, nou ja, vul maar in. En nou ja, ik ben toen in 2017 ben ik begonnen met... Nee, dat zeg ik verkeerd. 2014, 15, daar echt ben ik begonnen met in mijn eentje muziek maken. En dat ging toen steeds beter. En toen dacht ik op een gegeven moment... nou, volgens mij kan ik hier ook wel... en wil ik hier ook wel van leven. Dus dat ben ik toen gaan doen. Wat een stap. Ja. Nou, het is niet zozeer dat er een punt is geweest van... oké, nu leef ik van de muziek. Ik heb gewoon er nooit iets anders bij gedaan. Nee. Behalve nu. Ik werk nu 3 jaar bij Rondom Zorg. Dat is een zorgbedrijf een zorginstelling in Leeuwarden hier. En daar hebben ze een dagbesteding en daar schrijf ik muziek bij een muziekgroep. Dat is letterlijk, het heet de muziekgroep. Dus daar maak ik liedjes met deelnemers en die neem ik dan met ze op. En dat is eigenlijk zeg maar de enige vorm van bijbaan die ik nog heel cool vind. Omdat ik ben ook gewoon alsnog liedjes aan het schrijven de hele dag. Alleen dan net iets maatschappelijk breder in plaats van dat iedereen maar naar mij moet luisteren de hele tijd. Uiteindelijk wel lekker, ja. Ja, het is ook wel prettig hoor. Maar... Vooral dat dat in een Ziggo Dome is. Ja, dat is... Ja, nee, die is nog niet... Best onderwijs. Ja, zeker. Ja. Ik heb de uitverkocht Oosterpoort heb ik inmiddels gespeeld. Ja. Dat was wel heel fijn. Niet omdat ik het zelf uitverkocht had, maar toch, het was al prettig. In waar is je vakprogramma weer? Passenger. Ah. Ja. Ja, was grappig, want ik dacht van tevoren van... ik weet niet of die combinatie zo soepel is. Ik ben toch iets meer een rouwdouwer, denk ik, dan een roeghouwer. Dan hij. Maar dat viel best wel mee. En ik dacht ook, het is een voorprogramma. Niemand interesseert zich in mij. Dus ik kom er zo meteen en ik sta voor allemaal praten. Ja, het risico, ik ga zo bijmaken dat er echt 1200 man met een regen naar die tas. Ja, precies. Maar voelt taal? Nou, dat was dus helemaal niet zo. En het was dus, ik was nog nooit in de grote zaal van Oosterpoort geweest. Dus ik kwam daar al binnen. Ja, het is echt gigantisch. Ja. Maar het was heel leuk, want hij was heel aardig voor mij. Het was echt een hele goede, vriendelijke gast. En de zaal was al vol toen ik begon met spelen. Dat was heel cool, dus iedereen kwam ook al naar binnen. En ik kom op en ik kreeg applaus. En toen dacht ik, chill. Maar dat was wel leuk, want het was wel echt... Ik denk de enige keer dat ik echt met trillende benen... mijn eerste 2 liedjes heb gespeeld. Ik ben normaal nooit zenuwachtig. Maar dit was wel even wat heel anders. Maar het publiek was echt super lief. En dat was echt, ik denk, top 3 leukste optredens die ik ooit gedaan heb. Oké. Ja, no dwingt me hard. Wat binnen je oren het waar? Ik heb een keer op een boot gespeeld tijdens winterwelvaart in Groningen. Dat was heel cool, want die boot zat stampensvol en het was veel te heet. En ik had een wollen kooltrui aan onder mijn pak. Dus ik zweette echt als een... Trouwens even voor mensen die nog radio voor gaan. Timo draagt meestal een pak. Nou, ik ben heel het zien Joske. Colbert-Joske al. Ja, ik ga even casual. Die heeft straks nog even vregen werd dat waar die valliefde voorbij komt. Maar het is niet alleen een pose. Dus je vindt het ook echt leuk om zo'n pak te dragen volgens mij. Ja, nee, dit is gewoon hoe ik mij kleed. Ja. Gaan we het straks even door. Ja. Oké, dat weer een mooie optreden dus. Dan moet ik even goed nadenken over wat dan... Ja, ik heb heel veel optredens gehad. Ze zijn eigenlijk altijd is er wel iets leuks aan te vinden. Wanneer is het leuk voor jou?
Als er een beetje geluisterd wordt, is wel fijn. Nou, dus bij wie spreken die publiek een beetje vast pakken kist of niet? Ja, precies. Dus en ik vind het heel leuk. Ik hou er niet van als mijn publiek zeg maar naar mij luistert en that's it. Dus ik vind het heel geinig als ik een beetje kan inspelen op wat er geroepen wordt en dat soort dingen. Dus Ja, maar dan kan je pikken live zien. Ik show die loer. En in mijn beleving ik nog denken, maar ik kan die gedachten natuurlijk net lezen op zo'n moment. Maar ik denk, hij is aan het broeden, hoe kan ik die zaal pakken? ja, En dan, het hoeft net gigantisch of zo, maar ik moet een haakje vinden bij het publiek of zo. ja, precies. Nou ja, ik heb dan gelukkig Grapje liedjes. hier, een spelletje, Ja, een nummertje daar, even nu daar, een opmerking, een vraag. ja. Ik Heel ben voorzichtig. Ja, nou, ik ben wat dat betreft wel gelukkig redelijk snel en ad rem met als er iets gebeurt dat ik daar dan best wel snel op kan reageren op een manier die leuk is. Soms pakt het niet zo uit. Anekdotetijd. Ik was een keer aan het optreden via Jasper Schoukes, goede muzikant uit Noord-Holland. En daar stonden we in Alkmaar. Volgens mij was het nee, het was niet Alkmaar, het was Hoorn. En ik was een liedje aan het spelen en er wordt rechts van mij ontzettend hard en heftig gehoest. Dus ik maak zonder te kijken het grapje gezondheid. Al klonk het een beetje alsof ik al te laat ben. Op zich een leuk grapje. Ja, ik vind het wel goed. Totdat ik zeg maar het liedje klaar had en naar rechts keek. En toen zat er een hele oude vrouw met haar familie om haar heen. Ja, soms pakt het niet goed uit. Maar volgens mij had ze niks door. Maar het was wel heel grappig voor mij dan. En dat levert gewoon om haar te troosten, maar zo ver ging het nog. Nee, ik heb het gewoon genegeerd. Ik ben gewoon doorgegaan. Ja, dat zei ik iets zo'n gevoel van humor. En dat haast gelukkig. Ja. Lekt dat bot terug in die muziek? Die humor? Want dit is spelen. Grapje, golletje. Ja, nou een beetje. We're all gonna die. Die galgenhumor, dat komt er wel een beetje uit. Ja, maar We're all gonna die is wel redelijk humoristisch wat dat betreft. Zonder dat het per se een soort van cabaretliedje wordt. Maar is dat uit de tekst hellen of mast het vooral weten? Hey, dit is Timo de Jong en die bedoelt dit grappig. Ik voor een deel. Nee, We're all gonna die is wel duidelijk dat het grappig bedoeld is. Voor de rest is het vaak... Ja, ik heb dan een liedje Cordyceps. Dat is over mierenschimmel. Of een soort van parasitaire schimmel. Dat is eigenlijk grappig, maar ook weer niet. Want... Het is vrij bizar vraag. Ja. Nou, doe maar even. Ja, gaan we die er ook even... Ik wil hem nog een keer horen. Oké. Dames en heren, hij had een versje. Nou, vertel zelf maar even. Ja, oké. Nou, dat liedje heet Cordyceps. Cordyceps is een parasitaire schimmelsoort. En wat die doet is dat die neemt het lijf eigenlijk over van een insect. Dus dan nestelt hij zich in het hoofd en dan... Nou ja. En ik heb een... Dat is natuur op zijn vreedst, hè? Ja, het is wel heftig. Ja. Want dan groeit er een soort van paddenstoel uit het hoofd van dat insect. En ik ken dit verhaaltje ook echt van voor en achter inmiddels. Maar ik kan pikken niet, maar ja goed. En nog zitten. En mieren hebben daar ook last van. En ik heb er een liedje geschreven over een soort van mieren-echtpaar, waarbij de ene mier is vastgesteld dat hij dus de cordyceps heeft. Maar het leuke aan dat liedje is dat... ik kondig dat dan redelijk jolig aan. En mensen denken dan, grappig, een liedje over mierenschimmel. Maar vervolgens, als ik het liedje dan speel, dan zou het ook op mensen kunnen slaan. En dat er bijvoorbeeld iemand ziek is of dat er iemand zichzelf niet is. En dan, dat is heel grappig, want dat zie je bijna dan gebeuren bij het publiek. En daar ben ik wel heel blij mee, dat ik die beide kanten dan in één kan laten ontmoeten, zeg maar. Had je idee mensen vaak echt wel naar die teksten van Nederland? Dat verschilt vaak wel. Ja, het ligt er wel een beetje aan waar ik ben. Sommige mensen geven gewoon wat minder om Engels. En mijn Engels... het is niet heel geavanceerd, maar soms gooi ik er een woord in, zeg maar, wat niet iedereen kent. Dan moet ik het voornamelijk gewoon van de muziek en van de grapjes hebben. En de andere keer is het inderdaad weer dat iedereen stil zit en luistert naar de tekst en de muziek. Het verschilt heel erg. Ik vind allebei leuk. We gaan muziek draaien. We komen uit binnen Girlfriends. Very nice. Robin IJzerman. Doe komt uit Meppel, Zuid-Greens, net volgens mij. Ja. En als muziekliefhebber vind ik het alleen maar leuk dat je meer mooi naar Friesland komt. Daar ben ik helemaal blij mee.
Zat een nieuwe single uit, hè? Ja, Tightrope Walker. Ja, want je hem toch together, want daar is ook eerst wat van draaien, maar we doen even een nieuwe single. Ja. Leuker. Ja. Want together ben je met een soort duo, hè? Pink Lily. Pink Lily. Hoe Ja. bedenk je de naam? Weet ik niet meer. Volgens mij redelijk willekeurig. Volgens mij omdat we gewoon... Ik haal bloemen vaak op de markt hier in Leeuwarden. Ik had toen roze lelies gehaald. Voor haar? Altijd. Romantisch. En dat in pak ook nog. Ja, nou, ik haal die niet in pak hoor. Dan had ik ze gewoon zo. Maar, Casual. ja. Ja. En volgens mij was ik toen gewoon om me heen aan het kijken. En dachten we, oh, Pink Lily, dat bekt eigenlijk best wel leuk. Eigenlijk... Oké, ja, ik weet niet of ik dat moet vertellen. Eigenlijk hebben we Pink Lily verkeerd geschreven. Want Lely is met een enkele L. Het is dubbel L, hè? Ja. Dus toen wij zijn ooit een keer gebeld door een Gronings radiostation. En toen heb ik een of ander lulverhaal opgehangen over dat het... volgens mij dat er een dorp in Frankrijk was... waar toen een bepaalde plant groeide of iets in die richting. Nou ja. Ja. Ik moet dit programma straks ook aankondigen, maar we weten net dat alles klopt wat die Joert verteld had. Weet je nooit. Als het verhaal maar goed is. The age of truth is over. Ja, verschillende interpretaties van de wereld ken ik nog. In ieder geval, dit is Robin IJzerman. Ja, dit is geen rollenprogramma, maar je hebt verkering, clear. Met Pink Lily doen ze met je beiden duetjes. Hartstikke leuk trouwens. Kist ik gewoon op internet behad ik hier. Maar we dachten, het is toch leuker om de nieuwe single van deze dame, die over een paar weken trouwens, ik in Noorderwien optreden zal op televisie. Kan ze bij deze uitnodigen. En we draaien haar single even. Robin IJzerman en Tightrope Walker. No time to talk. No time to look, no time to stop. I have to move, 'cause there's something in the air tonight. And I have to reach the moon tonight. I feel the rope in the dark, my hands hold the line. I have your heart, have mine, 'cause there's something in the air tonight. I have to move. Je verhuis je van Meppel naar Ljouwert, beginnen een muziekcarrière en dan kom je een mooie dametje uit Grens. Je komt maar naar Ljouwert, want hier is het wel goed. En dan wil je A, een duo en B, help je correct nog wat. Onder andere, maar dit noemen we Tightrope Walker, want via is er weer met producers in de slag. Is een beetje laat bloeien, Robin? Ik bedoel, ze is nog heel jong, maar ze doet best wat langer nog in de muziek al bezig dan zij. Nee, dat valt wel mee. Nee, ze is net zo, op zijn minst net zo lang bezig, geloof ik. Ik weet niet, ik kan niet echt helemaal voor haar spreken natuurlijk. Nee. Maar ze is nu dus bezig met Harman Ridderbos. En ja, dit is wel, ik vind het wel heel goed waar ze nu mee bezig is. Ja, omdat ze nog pas bij releases komt en dat soort dingen. Ja, klopt. Ja, dat heeft inderdaad wel een tijd geduurd. Zelf heel lang in de wachtkamer zet. En, ik denk dat, ik weet het niet precies wat het. Mag je haar vragen als ze langskomt in november? Absoluut. Ja, Noorderwien ik zeker weten. Ze zal oor een tijdje in Noorderwien op televisie ook nog spelen. Fantastisch talent. Nou ja, together met Timo dus werkend aan een mooie toekomst. We beginnen aan die nice single. Beetje meer band sound. Ja. Wie dat... Nou, ja, carrière-wise klinkt altijd zo zwier. Maar wie dat logische stap nou? Of vies het gewoon echt... Worst ik echt bij een band spelen? Nou ja, mijn muziek... ik vind hem in eentje heel leuk. Maar dat is ook gewoon praktisch. Weet je, als ik ergens optreed, dan ben ik mobieler en meer geld voor mij. Ja. Terwijl... als ik met een band speel, ik deel het altijd gewoon gelijk door 4, zeg maar. Dus het is niet alsof ik meer krijg dan de rest van de band of iets in die richting. En dan word je gewoon al best wel duur. Wil je een beetje een fatsoenlijke gage regelen voor iedereen. Dus dan zijn je speelplekken net wat minder vergespreid, wijdgespreid. Maar live, of op het album, vind ik het wel heel cool om gewoon alles uit de kast te halen. Want je gaat het natuurlijk heel vaak luisteren. Dus als je dan... Er staan ook wel liedjes op die voornamelijk ik en mijn gitaar zijn. Maar voor de herspeelfactor, zeg maar, vind ik het wel heel fijn dat het met band is. Waar zit in de band? Je hebt Heiko Postma op bas. Speelt ook bij een hele bende andere bands. Sander Veldman heeft het ingedrumd. Die speelt ook, zij twee spelen ook vast mee met
als ik ergens live speel, dan heeft live heb ik Lennart Fopma, die jij hier ook al een keer gehad hebt. Ja, ik wel. Op, heel fijn natuurlijk. Ja, Fantastische muzikant. heel fijn, ja zeker. Maar heel fijn natuurlijk om hem live erbij te kunnen hebben. En op de studio heeft Berend Rombouts het ingespeeld. En ik ben natuurlijk dat enorm verwend, want dat zijn echt 2 van de beste gitaristen van Noord-Nederland zo'n beetje. Ja. Dus ja, dat is heel luxe. En ik heb op de plaat heb ik ook nog David Gram op pedalsteel. Pedalsteel zijn die cowboy gejank, zeg maar, wat je dan hoort. En hij speelt nu bij Tim Knol, volgens mij, ook in de band. En dat was ook, ja, is ook gewoon een weergaloze muzikant. Dus ik ben wat dat betreft omringd door talent zonder zelf al te veel te hoeven te bezitten. Maar met het al je uitkomen, hè? De single is nog uit. Die waren aan het draaien. Ja, Had je iets van een planning? maart. Ja, want ik zei, ja, iedereen had er 80 bands bij om het even plat Ja. te zetten. Dat is oneerlijk heel erg leuk. Maar voor om dat te plannen, als je nou... Ja, dat is soms wel lastig. Maar ik heb toen ik in Meppel speelde, had ik ook een band. Dus ik kan daar nog altijd mensen van bellen. Die kennen nog wel een beetje de vibe waar ik voor ga. Dan sta ik daadwerkelijk mee op tour. Dus zij is echt... Dat zou heel leuk zijn, ja. Het album komt uit in maart. Als alles goed gaat. Want het ligt bij Deep Grooves hier in Leeuwarden. En vinyl is natuurlijk wel een beetje een lastige tijd nu. En het duurt allemaal telkens langer en moeilijker en weet ik veel wat nog meer. En dan op tour. Ja, het zou heel leuk zijn als ik daar flink wat bandshows mee kan doen. Best op schema, klinkt zo zakelijk. Maar best West-Wijzenworst op dit stuit. In die hele ontwikkeling. Leeuwarden, zolderkamertje, student... Dan begin je te spelen. Ja. Natuurlijk had denk ik net een... Ja, de bingo die gaan planning per jaar. Ik zou daar wat... Ja, dat doe ik niet zo heel Dat erg. heb ik net voor Nee. Maar ben je tevreden met het punt West op dit tijd onbewonnen bent? Ik denk dat is een beetje het nare aan de muziekindustrie. Dat je eigenlijk nooit tevreden bent met waar je bent. Hier is nog wel weer Het is altijd, het klinkt heel lullig en een beetje verwend. Maar als je dan op een punt bent waar je 2 jaar geleden wilde zijn, dan kijk je nu alweer een beetje van, oh, maar dat of zo lijkt me ook alweer heel cool. Beetje rupsje nooit genoeg. Ja, eigenlijk wel. En dat is op zich heel goed, want het houdt je hongerig en honger is nodig. Ja, stilstand is dodelijk. Denk ik. Ja, precies. Maar daardoor heb ik misschien een beetje de neiging om wat minder te genieten van hoe goed het eigenlijk nu al gaat. Dus er zijn heel veel dingen zijn nu heel goed. Ik zit bij Revenge Record, dat is heel cool natuurlijk. Wat is dat voor label? Dit is ooit begonnen als een soort van distributiedeal. Dus dan, dat is ook via Ton. Dankjewel, Ton. Een distributiedeal is dat zij voor mij de muziek op Spotify zetten. En dat zij daar een beetje promotie aan verbinden. Dus dat je in bepaalde lijstjes terechtkomt. Ja, hoe belangrijk is dat op dit stuit? Je bent van een jongere generatie. Dankjewel. Van de algoritmes. Ja. Dat de meesten... oude lullen praat, komt hier, dames en heren. In mijn tijd, jongens, Vroeger. gaat er nog steeds wel niet. Maar, nou ja, grapje. Dan richten ze die op 3FM of Radio Treien nog. Ja. Iets. En de Oor. En een recensie in de kranten. En we gaan dan in bij Friesland hier de kantineconcert. Ja. In Doelen. Dat is er nog steeds wel. Maar er is van de nieuwe generatie wel, en ik voor de oudere generaties, maar wel een element bijkomen. Dus hoe kom je in de algoritmes van YouTube en Spotify terecht? Ja. Speelt dat een rol? Of Ja, zeker. hoe doe je dat? Nou, het fijne is dat Revenge Records heeft dat dus voor een groot deel overgenomen. Maar hoe doggen zij dat? Had je enig idee? Ja, ik denk dat zij gewoon een soort van stickertje zijn van, hey, dit is goede muziek. Dus dat scheelt. Maar hoe komt het in die playlistjes verloren? Ja, nou je moet, als je een liedje op Spotify wil hebben, dan moet je een pitch doen aan Spotify. En dan krijg je daar, 10 zinnen voor of zo. En ik heb natuurlijk wel vaker muziek op Spotify gezet. En als ik dan een single uitbracht, dan bracht ik daar zo'n origineel leuk verhaaltje bij. En weet ik veel wat nog meer. Maar eigenlijk heel oldschool. Dat is een soort... Dat is gewoon echt een pitch. Ja. Ja, vroeger ballotage of we moesten... Ja. Eigenlijk zit daar een soort virtuele commissie. Nee, dit zijn daadwerkelijk een paar mensen van Spotify Nederland. Ja, maar even symbolisch. Ja, Oh, ja. Ja. Oldschool achter de tafel. Nou, Ja, kom maar. Kom Ja. je maar. Alleen Ja. doen we net meer Ja. echt in een ruimte. Maar
Eigenlijk heel ouderwets. Nou, dat is hoe het kan. Je hebt natuurlijk ook websites als SubmitHub. En dat is waar mensen zelf lijstjes hebben gemaakt. En dan kun je hen contacten van... hey, zou je mijn muziek in je lijstje willen? Maar het is best wel een industrie. Een jungle, hè. Ja, het is best wel intens. En wat doet er toe? Ja. Maar gelukkig heeft Revanche dat voor een heel groot deel overgenomen. En het is wel een belachelijk verschil. Want ik heb wel meer muziek online gezet. Maar doordat het in lijstjes terechtkomt... zit ik nu op zeg maar... die When You Go... die is nu al vaker beluisterd dan 3/5 van de rest van de muziek zonder het label. Sunday morning, koffie, dat soort dingen. Koffiehuis. Ja, dus dat is wel heel cool. Dat is wel heel fijn. Ik kan me voorstellen dat het een beetje ontmoedigend zou kunnen zijn als je er niet in zit. Want het schiet niet op. Je verdient er helemaal niks aan. Nee. Ik heb nu, je krijgt, wat is het? 0,5 cent per play. Zoiets. En dat is in de muziek waarin ik zit, gebeurt dat gewoon nog niet zo heel veel. Dus als je de verdiensten van je studio terug wil verdienen, dan moet je echt heel flink aan de bak. Ik zeg niet dat het niet te doen is hoor, maar optredens. Ja, dat is waar mijn geld vandaan komt. Ja. Je hebt wel Dimas Sandman, dat is een oud sounddesign klasgenoot van mij. En die maakt lo-fi muziek. Dat is wel heel cool, want die heeft dus echt miljoenen plays. En dus dan verdien je wel gewoon best wel lekker met... dus dat is wel heel cool. Maar mij lukt het nog niet heel erg. Ik ben heel blij hoor, maar dat is dus... dan kom je alweer op dat altijd kijken naar wat je niet hebt. Ik zit echt op flink wat plays waar ik ontzettend blij mee ben. Dus ik heb niks te klagen wat dat betreft. Niet dat mensen denken dat ik een eikel ben. Dat is zeker net. Het is een heel aardig humor. Met een zekere mate van galgenhumor, wat we zeer waarderen kennen. Maakt het mooi vers, het is een mooie stem. En nog ook op mij het uitdelen van complimenten. Ga nog even door. Ja, dacht ik wel. Ik mag toch even namens de Harkervree wanneer die valliefde verpakken kwam. Keurig in pak. Ja, ik treed op in pak. Ik kleed me inderdaad... Ja, sommige mensen zeggen netjes, maar ik vind het niet zozeer netjes. Het is gewoon... Markt ik op als die keurige meneer met dat keurige jasje? Ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon mooi staan. En het is ooit begonnen dat... ik vind het gewoon... ik vind het goed om er als artiest goed uit te zien, zeg maar. Dus dat ik niet gewoon... Maar vind het zelf ook leuk dus? Ja, het is ooit begonnen met dat ik... ik vind het gewoon een leuke... Het is gewoon mijn stijl. Maar ook dat als ik aankom met een stropdas en een pochet en een mooie speld en een mooi pak aan... dat mensen dan denken, oké, dit is eentje die ervoor gaat. Hij neemt ons serieus. Hij heeft voorbereiding gedaan in plaats van dat ik een soort van in een t-shirtje... ik heb geen t-shirts trouwens, maar... dat ik op zou komen dagen, zeg maar. Alsof ik... Wat voor sommige dingen ook wel weer heel cool is. Maar voor wat ik doe, vind ik het leuk om een beetje beslagen ten ijs te komen, zeg maar. When You Go. We draaien hem aan, maar net voordat we even toch verneemt dat het bezig bent met een voor de kunst actie. Ja, zeker. Crowdfunding. Intussen helemaal ingebed in de culturele wereld. Ja. Om een beetje stiepen te verenigen voor een opnameproces. Dat is een duur hobby. Zeker. Wij moeten mensen wijzen dat ze die stiepje willen en wat voor actie is het precies? Het is... En ik maak er voorbij, wat krijgen we als we jou sponsoren? Ja, klopt. Je kunt van alles. Ik wil de muziek graag uitbrengen op vinyl. En alleen, wat je zegt, opnemen is gewoon echt een hele dure grap. En ik heb voor echt een heel groot deel heb ik al betaald. Alleen de laatste loodjes, letterlijk de laatste loodjes, zijn gewoon het zwaarst. Dus die moet ik nog. En dat hoop ik dus inderdaad door een soort van voorverkoop te doen eigenlijk. Dus het begint bij, uit mijn hoofd, €30. En daar krijg je dan gewoon het vinyl voor, wat dan in maart wordt uitgebracht. Natuurlijk getekend enzovoorts. Als je er dan iets meer voor doneert, dan breng ik hem zelf langs. En dan neem ik mijn gitaar mee en dan kijken we wat er gebeurt. Inpakken? Ja, altijd.
Dan heb je nog... je kunt een huiskamerconcert kopen, zeg maar. En dan krijg je natuurlijk... Bij elk van deze krijg je ook het vinyl. En je hebt er ook nog eentje dat ik een liedje met en voor je schrijf. Maar dan moet je echt aan de bak. Die is €200. Kijk, nou hoor taken. Met hem Gitters die album kleren gaan worst. En dat moet op vinyl komen. En ik zit nu op 80%. Kijk. En dat bevalt me niet, want ik wil... nee, het bevalt me heel goed, maar voor de kunst... je krijgt het pas uitbetaald als je er 100% haalt. Ja, met volle bak. Helder. Ja. Bij deze dames en heren. Voor de kunst. Gewoon Timo de Jong even intikken. Voor de kunst. Ja, dan kom je er vanzelf. Is het zo simpel? Ja. Mooi. Succes. Dankjewel. Leuk dat je er eerst. En blijf doorgaan. Ga ik doen. En dit is hem, Timo de Jong. Met bandgeluid zit ik er maar even bij. When You Go. Never gave a second chance. I was never worthy of a second glance. Turned away and just ignored. You had me asking, begging for more. When you go and leave, I'll try to repair. When you go, I'll stay and I'll say it's fair. And as your footsteps fade from these torn remains, I will convince myself